De Amerikaanse ruimtevaartorganisatie houdt de telescoop in slaapmodus, omdat de brandstoftank bijna leeg is. Op dit moment worden alle data gedownload. Als deze gegevens binnen zijn, gaat Kepler weer aan de slag. Sinds 12 mei observeert Kepler een stukje hemel in het sterrenbeeld Kreeft. Daar vond de telescoop in 2015 een aantal kandidaat-exoplaneten. Nu richt hij zijn blik opnieuw op dit stukje hemel om deze kandidaat-exoplaneten te bevestigen en om nieuwe planeten te vinden. Astronomen vinden het belangrijk dat de gegevens die de afgelopen 2 maanden zijn verzameld worden gedownload voordat de brandstof echt op is. Door tot de laatste druppel de telescoop gaat door tot het bittere eind. Andere satellieten en ruimtesondes houden vaak een klein beetje brandstof over om een koerscorrectie te maken. Dit om problemen te voorkomen, bijvoorbeeld buitenaardse vervuiling van het oppervlak van een planeet of een ongecontroleerde crash op aarde, zoals binnenkort het geval is met dit Chinese ruimtestation.